Sophie moet blijven. Hoi, ik ben Sophie. Ik woon nu al 7 jaar hier in Nederland. Ik heb het hier goed naar mijn zin. Ik heb leuke vriendjes, een lieve meester en ook papa en mama voelen zich hier thuis. En je hebt een peperkoek en een rijstwafel. Maar nu heb ik een probleem. Ik moet terug naar mijn eigen land. Ja, maar... En dat wil ik niet. Hè? Nee, want onze dochter is hier. Ja, die heeft heel veel vriendinnetjes en vriendjes. Die heeft het hier heel leuk. En wij ook. Dat willen we helemaal niet. Nederland, wou Nederland, buiten kampioen. Nu ben ik met al mijn vrienden aan het proberen om hier te mogen blijven. Dit zijn mijn vrienden die heel erg hard hun best doen om geld in te zamelen. Zodat er uiteindelijk misschien genoeg geld is om ons hier te houden. Misschien kunnen mijn vrienden ons wel kopen, maar dan moeten ze denk ik iets beter hun best doen. Ik wil dat je blijft! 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 Jongens, niet zo vals zingen. Ik wil wel wat geld ophalen. Ik wil niet dat je gaat. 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 In de klas wordt er stevig vergaderd over hoe we ervoor kunnen zorgen dat ik mag blijven. Meester, maar hoe kunnen we er nou voor zorgen dat ze moet blijven? Ja, ze moet blijven. Het kan gewoon niet dat ze weg moet. Dat vind ik heel erg lief van hen. We weten allemaal dat Sophie over een paar weken weg moet. Dat vinden we allemaal. Ook de meester probeert mee te denken over een oplossing. Maar nou als we gewoon gaan protesteren? Dan moet je gewoon een protestpodium gaan maken. Ja, dan gaan we de straat op en dan gaan we protesteren. Ja, inderdaad. Wij gaan protesteren! Wij gaan protesteren! Het is in ieder geval leuk om te zien dat iedereen zijn best doet om me in Nederland te houden. Kijk ze toch protesteren. Wij protesteren! Sophie moet blijven! Sophie moet blijven! Sophie. Het ziet er eigenlijk wel grappig uit dat de meester zich zo opwindt over mij. Ik heb hem nog nooit zo overdreven gezien. Sophie moet blijven! Blijven! Sophie moet blijven! Ik was er zelf ook bij met protesteren. Ik mocht met papa en mama voorop lopen, zodat iedereen kon zien hoe belangrijk het was. Na al dat protesteren zou je denken dat ik fijn in Nederland mocht blijven. Maar helaas zijn er regels. Doei! Doei Sophie! We moesten toch terug naar het land van afkomst. Hier heb ik gelukkig weer nieuwe vrienden kunnen maken. Maar ik mis mijn Nederlandse vriendinnetjes wel. Gelukkig is er tegenwoordig internet, zodat ik iedere week gezellig met mijn Nederlandse vriendjes en de meester kan skypen. Gaat het goed? Ja, wacht dan. Heb je wel gemist hoor. Ja, ik mis je nu nog steeds. Ja, maar je leeft in de klas. Hallo. Hallo, hoe gaat het? Hey, Sophie. Hoe is het daar? Okay. We missen je heel erg. Ja. Ja, we missen jou heel erg. Doei. Zie je dit? Huh? Hoe gaat het? Veel plezier. Heel veel. Doei. Doei. Tot de volgende keer. Doei.